In de laatste 24 jaar zijn enkele honderden boeren emigreerd naar Texas om meer romte en vrijheid te krijgen. En de melkproductie daar is net boen aan een quotum. Maar de kredietcrisis jouwt problemen. In Dallas kwamen de Friese boeren aan. Ze strutsen del in midden Texas. Had je het verliezen willen dan mij boer worden? Momenteel. It's tough. It's not easy, but it's not a bad world. He's not a real Texas cowboy, but that's nice. Ja. Ze zijn wel meer hecht aan kerken hier, dat ben ik. Zoals de ouders ben en de ben ik. Absoluut. Ik ben wees mij ook bezig, maar ze kent net altijd. Het is zakelijk, hè, business. Wat is het werk wat er te doen is voor jou? Voor mij? Zwaar de boer wat trouw rent. De man aan het werk houden. Eigenlijk weet ze dat zelf wel, maar ja, gewoon even nadenken dat alles goed gebeurt en onderhouden is. Dus we hebben een vrij en hoffelijk leven hier. Maar sommige dagen dan werken we 20 uur en sommige dagen dan hebben we het in per uur pensioen. Hoeveel mensen ben je hier aan het werk? Op dit bedrijf hebben we zo'n 20 man aan het werk. En je bent hier van de Grustmeren? Ja, wij melken eerst een zandje 100 kei. Hier in de buurt bij een peer die melken op een bedrijf 3000. 3000. Ik denk dat de grootste, je bent 12 bedrijven voor 3000 kei in de buurt. Maar als je in West-Texas komen de bedrijven die hebben 6000 kei melken. Dus alles is relatief. Hier is 4 size bij wij ook aan de Holsteins. De Holsteins die hebben wij dus begonnen te kruisen met Jersey's. En nou ja, dat is dus al je mooi donker spul. En waar fok je nou op? Op de meeste molken? Nee, wij fokken echt meer op gehalte. Op een lietse, efficiënte koe. Die net te volle fretten. Momenteel we halen ik volle melken waar ze doet we Holsteins zien. En we voorin vraagt minder fretten thuis. Wil ze het hier zo heet is, dan zou je ze dan had je net zwarte kei hebben. Nee, maar ze zijn altijd onder het skaat. Ze komen nooit hier uit? Ja, ze kunnen boeten komen, maar in december dan komen ze net boeten. Maar zodra de scène jongens ondergaan, dan was er wel een boeten lezen. Maar de kei kan kiezen. We hebben een jonge groep, dit is een groep. En die worden dan molken. En dat wordt een lietse oerke, dan ben die molken. En dan komt de volgende groep en als ze dan klaar zijn, dan wordt de wassen en dan beginnen ze weer opnieuw. En we maken 3 keer thuis. En dat gaat 24 uur thuis terug. In Nederland is het moeilijk om boer te worden. Mijn huid ben net een boer. En, bij de pakers wel, maar verder niks natuurlijk. En, ik werk als soort bij de boeren. En toen wil ik het avontuur zelf aangaan. En hier heb je nog wat mogelijkheden. 5, 6 jaar of zo hier heb ik dus waarin je werken. En dan run ik dat hele spul. We zijn beginnen in een event op Stephenville en ben we naar New Mexico te gaan. En daar hield mijn plak van 2000 kei. Wij mogen 1100 toen at that time. Nou, en toen weer het moment, dan moest ik van mezelf.
Maar ja, de tijden was aan min en we hebben nooit goede tijden gehad. Ik hielp eerst over de 300 beestjes, maar de tijd weer net mooi, wist wel. En ik net genoeg equity, eigen vermogen om verder te gaan. Iedereen knabbelt momenteel aan zijn eigen vermogen, dus, en ik hier er net zo vallen. Dus, in the work in the dairy industry was difficult times and was not always easy, no. But and it's hard to see someone that you love so much work very hard, and yet it doesn't work. You know, the dreams that he had did not. You know, it was not realized. Toen weer net zo vol in mijn oor. Toen weer een boer bij me kwam en dat hij tegen me zei van, hey, ik wil een heiferoperatie beginnen en hij wil mij graag daarop hebben. En dat zat van de brinkje bedaren. We hebben dus aardig warm waar weer. Dat de beesten die mij heel graag naar onder de biem lezen. Dus we zien ze net echt wijd zien, maar we zien ze wel onder de biem. Prachtig gezicht, nou dat zwart weten. Frieske kijk. Al hier half in Friesland, ja. Hoe is dat zelf beleven, dat je wat oors moestest? Het was even slikken, maar doordat ik bij mijn beestjes, mijn kaaien, mijn pinken en zo bezig ging ken, nou, wie dus wel makkelijker. So we don't have our own cows, we don't have our own dairy, but yeah, this is possible still, you know, to work in the work that he loves, with the cows that he loves, and for someone else. So I think it's the best of all, and we're very lucky to have our children are healthy, and we have our health, you know, in our community. Both the people from Texas and such a big community of Frieslanders for support, you know. Lift up your heads, O you gates. Lift them up, you ancient doors, that the King of glory may come in. The Lord Almighty, He is the King of glory. Would you receive God's greeting? The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God Almighty, and the communion of the Holy Spirit be with us all. Amen. Voor mij is de kerk altijd een heel belangrijk fest voor mij. De meesten alle jaren bij elkaar zitten in de kerk, prijzen de Lord. Ik denk dat dat me er helemaal terug in is gehad heeft, de Lord. Ja. About 75% roughly are immigrant people, and the vast majority of the rest of them also came from outside of Texas and came here to make a better life for themselves. Pioneers? You might call them that, although they didn't come in covered wagons.
characteristics of these people, I would say they're strong people, people that have an idea of what they want to do and they work through it. If you were to take a personality type of them, I would say many of them are A-type personalities where they're headstrong and know what they want and they go after it. So they're not quiet and mousy kind of people. They're strong people. Oh, I know it's easy to get discouraged because there's trouble everywhere, isn't there? Trouble at home, trouble abroad, trouble in all of the different cities of the world. There's trouble even in our own lives. We are still praying, your kingdom come. This is just a small little, just not that long. Ik ben er heel blij mee dat we dan toch nooit even in een groep praten kunnen. Zo. Al de Friesen, Nederlanders, ik ben Amerikaan die in de kerk binnen. Altijd met een kopje koffie. Can you help them? Do they get a payment? Yes, we do that. And we do that even with people that are not necessarily from our church. We will also help those who are, we call it our benevolent program. And we have a fund set up for those who are in desperate need. So we do help them, yes. People are talking with you about that? What happens to them? Yes, they're very free about that. And especially if they're in real desperate situations. And so yes, they do talk with me as pastor, but also as friend that's something that's needing to be done. Als je failliet gaan of geen werk hebben, krijg je in Texas geen uitkering. Bij een faillissement kun je het huis houden, een auto en een hoeken groen, maar je moet dat wel maandelijks afbetalen kunnen. Dat we hier kwamen, je begint op een heerplaats te zijn en in Amerika denk ik ze heel anders. En ja, vroeger wij hebben hier op dit bedrijf een 500 hectare en in West-Texas een liefst 3000 hectare. Ik fietste vroeger op een fiets van de eerste naar Snedstad. Dat is haast al het land waar ik daar aan beide kanten van de dikke tien kwam. Haast een hele gemeente van vroeger in Friesland. Maar ja, en dan ben wij nog een hele gewone boer. Dat is, zo gaat het hier. Het is net dat het zo speciaal is, maar de schaal is hier heel anders. You know, doet we hier kwamen, toen werd het vrij makkelijk, omdat de boeren weer heel noffelijk. En het is een afvalrace dat je het volhouden. Dus je moet proberen door voor te blouwen. Dus je moet constant een beetje nadenken van hoe kan ik efficiënter wezen dan mijn bomen. Doordat we hier kwamen, dan waren we met 2000 boeren in Texas en er zijn ook nog een 400 uur. En als dat zou ontrooien, dan hebben we dus, dat is een vierde pad. Dus over 20 jaar ben er misschien nog 100 uur. Dus ja, daar wil je graag bij wezen. Ik denk dat wij nu vergeleken met doen, dat wij nou volle beter op de kei passen. Ze zijn zonder, ze worden beter kalf, ze jouw beter, er is minder uitval. Wij hebben er echt totaal aan om de gezondheid van de kei en beter te maken. Wij hebben, nou, ik zit je 24 hier en we praten over procenten, maar we gaan dan als we men hier verlezen we ongeveer 10% van deze melkbriefje weer te men. Om de rekening te betalen. Nou ja, dat dag, dan leen je er even bij en dan kom je er weer terug in. Wij zitten van maand op maand, dan gaan we 40-50% ermee. En als dat niet bedragen, Rekkest, hoeveel is het dan? Nou, de boeren de boekhouder die zei van de gemiddelde boer die vlees ongeveer $100 per koop per maand of $3 per koop per dag. En rekken die dat eens om naar dit bedrijf hier? Nou ja, dat is, als je 1000 kan melken, dan is dat dus $3000 thuis. En als je zet terug in, dan telt het om. En 2000 kan je $6000 thuis. Dan gaan we samen terug. En dan in de maanden, dan moet het nog ja, een keer 30 en dan moet het, ja.
En dan nog een keer 12. En dan nog een keer 12, dan krijg je rare nummers. Ja, ze wil graag pitcher wezen en dat moet goed getraind worden, want je bent net samen een pitcher. Die 2 uur per week moeten we er wel even klaar voor staan. Softball in America, especially Texas, is about the #1 women's sport. Women's sport? Women and girls, yes. Absolutely. They learn it at a young age in school. You can see Logan's 10 years old now and just started training for pitcher. But this is a very big sport here, and especially in Texas. Ball that way. Sorry. In december ben ik gekomen en in oktober werd het mijn jedi. En ik weer als vrijgezel heen zetten en toen zei een vriend van mij van ik zal daar een vrouw bij jullie aan. Ja? Je hoeft dus net naar een boer zoekt vrouw. Nee, daar hoef ik net heen. Nee, daar hoef ik net heen. Nee, maar oké, zo hij introduceert haar en weer wel een gezellige jongen. Ik ga net een wat met haar praten toen. Oh nee? Nee, ik kon geen Engelsje, dus. Nou, zij kon geen Fries of Nederlands, dat was wat moeilijk. Maar later dan, heb ik geleerd Engels te praten en zij had geleerd Fries en Nederlands te praten. Dus daar ben je maar begonnen? Ja, zij moest eerst Nederlands Fries praten en dat ik echt wel Engels praten kon. And we married actually in Friesland. Yes? Yeah. Where and how? And in Wimbredstradiel and in the Holmerts. Yeah. De meisken van Friesland ben vriendelijk meisken, no? En ja, goed draven, goed werken, no? En ik vind dat mooi. In Texas, in Amerika, of Friesland. Al zelden, no? Goeie meisken ben goeie meisken. So. Oors is hier ook net volle, hè? Ik bedoel, als je voor de bijen is het leuk om naar de kerken te gaan. Maar het is ook belangrijk voor jezelf natuurlijk. Maar ja, ik zou net zo graag zonder kerken willen. No. Morning. Do you want one, Case? Good morning. Good morning. You want one yellow? Good morning. Okay, nice. In Nederland had de jeugd, die rijden hunzelf. Die kan de fiets pakken, die kan hier kennen ze dat net. Ze zijn echt op de ouders ingesteld. So, maar ze kunnen je wel rijden met sekstje. Zo, ze rijden je wel betiet, maar in Nederland, ik kom er elke keer, gaan we weer om. Maar toch vind ik, de band gaat meer en meer van kerken. Oh, krijgt de band er wel weer in. So, daar ben ik bang voor. En hier, het bloedt je wel in de achterholen, maar je hebt wel de band mij jong om in kerken te bloeien. De Amerikaan is heel vrolijk aan de voorkant. Maar zoals wij zijn hier, als iemand bij mij komt voor koffie, komen we direct binnen. Een pak koffie en zoekspul. Bij Amerikaan is het bloed gauw bij de deur staan. Het is net open. Nee, helemaal niet. Nee. Zo, koffie, thee, dat kennen ze hier net. Nee, absoluut niet. Je kunt net even gezellig praten met een boervrouw. Nee, helemaal niet. Wij wennen daar al op. Waar wij nu wonen, daar wonen we de zon hier. En vorig jaar heb ik voor het eerst onze buurvrouw ontmoet. Dus ja. Maar dat doen we zelf. Ik bedoel, dat is zelf. Ik schuldig aan mij. Ik kan met iedereen praten. Ik had er nooit geen les van. Buurvrouw, buurman, maakt mij niks uit. Wij kunnen altijd wel praten. Maar je moet wel zelf naar buiten te gaan. Absoluut. Ja, absoluut. Ja. Maar dat koffie drinken en thee, dat ken ze je net. Nee, absoluut niet. Nee. Zoals ik zei, als ik voor de klas sta, wij krijgen geen pauze. Ja,
tussenin. Het is lunchpauze en dat is het. Er is net pauzes tussenin. Ik bedoel, dat kennen ze hier gewoon net koffie drinken en thee drinken. Nee, toch? Nee. Hij is dus weer waarom willen naar Friesland? Jawel, absoluut. Ja? Ja, ik wil morgen direct weer waarom. Het Nederlandse, dat levensstijl. Als ik uw bedrijf oppakken kon en naar Friesland verhuisde kon, die ik het morgen. Ja. Eerlijks organiseer je de Friesen een voetbalwedstrijd tussen Eerst en West-Texas. Rink is echt een Friesland. Wat een kusje. En dan is de keeper, jongen? Ja, ik ben de goalie van het Stephenville team. En kist dat wat? Oh, ik stond altijd in de goal in Friesland, bij J.T. Hammett, HJSC. Ik hier bij voetbal en ik hier in de goal staan. Ik ben lekker creators mee met hem, leuk hè? Oh, he's so cute. I figured since it's a Dutch party, we should get him some Dutch clothes. Yeah, exactly. Manchester United. Where is that? Come on, Jappie! Hey! Come on, Jappie! Rennen jongens! Caleb, here. Up nowhere. Oh, blauw had ik daar. Kijk dat nou. Getting the Chinese massage. That's great. I'm stupid. Ja! Changing or hanging? Henry, ábrete las líneas. Ja, zuster. Ben je nog 21 en heel hier? Ja. Hoe heet het nou? Ik heb wel gehoord. Maar wij hebben de kaai hebben we man alleen verkocht om de voorrekkers en spul te betalen. Andere rekkers al hier betalen, want het is wat regen op het heden. De melkprijs is al leeg en dan nooit zo meer hier gaan. Hoeveel kraaien moesten je hem voortwaan? Ja, we gaan zo'n treden, ik ben er voortgegaan. Ja, dat begrijp je wel, maar je moet het hier of door is. En mijn keuzemaatje, hè. Ik zit met een zoon in het bedrijf, we zijn in partnership. Willem en wij. Ik ben roeg het eten hier en aan mij wordt wat en het is een klere business. Ja, hij zou nog eenmaal. Jongens is er een barbecue op het hien bij Klaas Stoltsma. Ik neem maar wat. We zijn eigenlijk al hier, we komen aan boord worden en het liet zo beginnen en een beetje bij de wal opgehouden. Tegenwoordig is het heel belangrijk een goede bank hebben. Ja, dat is altijd belangrijk. Ja, je moet blij zijn dat je erbij bent. Maar om in de vinger dat is een hele kunst. Dat is allemaal goed. Ja. Je moet ook goed praten, ook goed leren. Ja. We zijn echt ondernemer en we ondernemen met elkaar. Dat is, we zijn, uw memstie in Lauw, de kaai zit dus in het bloed. En dat is hier in Amerika, ja, een groot part van de melkveehouderij wordt er ook Nederlanders of tweede, derde generaties dienen. Dat is echt iets, ja, ik weet niet waarom we dat doen, maar dat doen we. Dat kan wel, hè? Ja. De kijk krijgt Jan, we focussen Jan niet op. En je kan de seksen bepalen, heb ik het. Ja, dat is een van de grote problemen. Waarom we in een probleem zitten, denk ik. Als je verhindert dat een kookjel, dan ga je 50-50 of een kookjel op een bootje. Maar ze kunnen nou dus het sperma selecteren dat je alleen maar kookjeltjes krijgt. Het is ongeveer 90% wees, maar
Dus wij het zelf ook wel doen. Dus dan vooral de hakkelingen hebben we doen, want het is vrij duur. Maar dan heb je dus 90% kookje aan. Daardoor ben er volle meer melk komen erop en merken, komt er weer meer melk. Hebben wij lagere melkprijzen, dus dan hebben wij problemen. We doen het zelf aan. Al het vee is goed? Nou, nee, de penken minder nog. 300 penken minder nog. Maar de kei ben al heel voort. Ik ben voor de slag gegaan. Want het is om de melken van de merk te hebben. Dus we zijn in een programma gegaan. Ik denk dat we wel van jij nou in een bijhoudprogramma. En dan betaal je de boeren al je melken aan en dubbelt ze per 100 pond. En dan is er een pot en dan halen ze de kei van de merk aan. Om een melkprijs weer omheen te krijgen, omdat die zo leeg is de laatste tijd. Het hele jaar al nou, het is ongeveer een jaar nou. En wij hebben opjongens voor dat programma dus. En dan mag je eigenlijk hier net bij melken. Maar als je binnen dier al beginnen te melken, dan kost het je 10%. Dus wij leveren het 10% weer in. En dan kwam het ongeveer uit op $1.500 per koos. De 10% aandagen en dan ga je $1.350 per koor. En daar ben ze dus van verkocht. En we proberen ze weer om te kopen voor $1.100, $1.150. Zo. We maken ongeveer $14 per 100 pond voor de melk. En we baden $10. En dat hier net niet verwachten, maar het kan wel zijn. Dat is er wel op aankomen van hier. Hier we nooit gedacht dat de kei al even voortgaan zo en we naar je kopen. Maar het is businesswezen is het beste. Nadien heeft gedacht dat het zo diep geen zo zal liggen. Maar de melkprijs en het is een hege voorprijs, dus dat scheelt wel. Hoe komt dat nou eigenlijk dat die melkprijs zo griezelig zak is? Nou, er gaan nou wat export naar China daar vorig jaar. En dat is wat mis doen. En dus dat is er net meer aan. Dus er is net vol export meer. En er waren maar raak melk. We hebben een goede melkprijs. We hebben een beste hier gewoon 2 jaar daarvoor. Zo. Ja, dan ben je elk meer te melken. En dan komt het er volle melk. We hebben eigenlijk zelf dingen. Het is eigenlijk door de boeren zelf gebeurd. En vooral door de grutten. Niet duizenden melken. Wij zeggen dan elk jaar maar 50 meer. Hè? Maar dan ben ik wel die zeggen met elk jaar. Of met wel 4000 hebben. Dus, dan is er een oorskaart. Krijgers over de hele wereld. Wij leven van een wereldmerk. Na januari hopen we wat deel te maken. Maar we zien al wat ommaken van wat we dit hier van hebben. Want het gaat wel mal. Je zit met 30.000, 40.000 in de maanden verliezen. Dus dat mapt dan. Dan is het goed dat we nog een paar maanden net vol krijgen. En dan verliezen we wat minder. Dat zou mij eigenlijk beginnen op het moment. Elke jaar dan wordt de lening weer vanuit dat het normaal gaat, alleen goed gaat. En dit hier weer wat anders dan de lening er wel even uit, maar het was wel wat moeilijker. Want dan was er net meer voor betalen, je silence maatje, kuil maatje dus en zo. Dan zei je nou, en de helft zei ze van zie je maar naar de bank. Dan wil je wel kwijt dat je naar orde vinden. En voordat je alles aanpakken wil, dan ga je naar een advocaat. Heeft het proberen jou alles aan te pakken? Ja, absoluut. Dat is weer wel de bedoeling. Dus eruit werken en dat ze zelf al een geld bij waarom hebben en de rest dan kon het maar schuffelen dan wie het gebeurt. Maar dat is net terug aan. Jit. We krijgen straks weer morgen, jongens. Horen wachten. We zijn er 21 keer bij weg, dan wordt die een keer meest, maar maakt het er net zo vol uit. Een hele wereld hier. Maar dit is prachtig, hè? Dit is schitterend. Zo'n jong vee wat er pas en ja. Shotgun with my hair undone in the front seat of his car. He's got a one-hand wheel on the steering wheel, the other on my car. I look around, turn the radio down, he says, baby, is something wrong?